De leerlingen van basisschool De Lier uit Merselo voerden zondag samen met Fanfare Sint Oda een unieke theatervoorstelling op, De Sleutel naar Wijs. Het verhaal, door de kinderen zelf bedacht, gaat onder meer over de aanstaande verhuizing van de school. Hey, hoe ging het? Ja, het ging heel goed. Ik hoop dat iedereen het goed vond. Dus ja, ik vond het wel goed. En hoe is het bij jou? Vond jij het ook goed gaan? Waarom niet? Iedereen praatte luid. Iedereen kende hem goed, denk ik. Iedereen had geoefend goed. Ik denk dat iedereen had verstaan. Nou, het verhaal was een beetje... We krijgen een nieuw gebouw in het echt. Onze school. En daar gingen we een beetje een verhaal bij bedenken. En het ging over een sleutel die kwijt was. Terwijl hij eigenlijk gewoon in de bouwkist van de baas van de bouwvakkers zat. Ben je nou een vent? Ja, ik ben wel een vent. Wij mannen hebben ook een gevoel. Ik wist het alleen nog niet. Ik voel me nu pas echt in mijn kracht staan. Dat was wel een dilemma natuurlijk. Het lijkt me heel erg als wij over 2 weken de sleutel kwijt zijn. Nee, ja, het is een heel dilemma. Gelukkig hebben ze het opgelost, hebben een paar speurneuzen op school en is alles goed gekomen. Hoe was vooraf de stemming, de nervositeit bij de kinderen? Ze waren heel druk en vonden het heel spannend, stonden te trillen, wisten niet wat ze moesten doen en waar ze zich moesten houden. Maar na het oefenen ging het eigenlijk heel goed en tijdens de voorstelling hebben ze super netjes rustig gezeten en afgewacht tot ze aan de beurt waren. Waren jullie trouwens een beetje zenuwachtig van tevoren? Ik wel. En ik denk de meesten ook wel. Hoe zat het met jou? Ook zenuwachtig? Ja, toen ik daarachter stond, toen ging zingen, trilde ik wel een beetje, maar het viel uiteindelijk wel mee. Penelope, ben jij dit? Je bent zo benaderbaar. Ik herken je bijna niet. Zou je wel willen helpen? Ik zou haar wel een knuffel willen geven. De productie is in zo'n 10 weken tijd door de leerlingen zelf op poten gezet. Ze waren super enthousiast, ze hebben zelf meegedacht aan de tekst en aan het verhaal wat er moest komen. Hebben zelf het decor gemaakt, de uitnodigingen, allemaal. En ze waren heel betrokken en hadden er elke keer wel heel veel zin in. We hebben eigenlijk in groepjes veel van de tekst geoefend en op de laatste paar weken hebben we samen de hele doorloop gedaan. Ja, wat leuk was, die kwinkslagen richting die ouderen. Ja, dat heeft met name onze regisseuse Jante van Tongeren vooral bedacht. Maar ook ja, die kinderen die kwamen zelf met die ideeën van maar er moet drijfzand bij, er moet een eng bos bij. En ja, daar kan Jante dan mee verder. En daar waren we heel erg blij mee met die ideeën van de kinderen zelf. Ja, jullie rol als Fanfare was vooral muzikaal begeleiden. Ja, het stukje begeleiden van, de overgangen, de scènewisselingen, maar ook de dansen die ze zelf ook bedacht hebben samen met Danshuis Venray. En wij mochten dan als Fanfare de muziek daaronder spelen. Dus, en dat was ook wel heel spannend, want ze hebben geoefend op elektrische muziek. Want ja, de Fanfare kon er echt niet elke vrijdagmiddag bij zijn. En op een gegeven moment kwam er steeds meer bij, oké, nu heb ik het opgenomen van de Fanfare. Nu weten wij hoe het klinkt van de Fanfare. En vandaag was het echt de eerste keer dat ze het live hoorden van de Fanfare. Case closed, kan je wel zeggen. Ha, ha, ha. Hebben jullie het al gehoord? De sleutel is terecht. Weet je het al? De sleutel is terecht. Wij hebben het al gehoord. De sleutel is terecht. We hebben de sleutel gevonden. De school kan open. Eindelijk! Ja, en nu kunnen jullie fijn vooruitkijken naar de nieuwe school, toch? Wanneer gaat die open? Na de zomervakantie. En de zomervakantie is al over 2 weken. Dus... Geert. Ja, Geert op afstand. Ja, dankjewel, super.